Aspergefeest op Château de Raai in Baarlo en afscheid Jeff van Melick op kasteel Hoensbroek. Het aspergeseizoen is losgebarsten en daar horen de nodige feestelijkheden bij. Een daarvan werd deze week gehouden op Château de Raai in Baarlo, onder het toeziend oog van het Aspergegilde van Peel en Maas. Ja, dit is een van de vele asperge-evenementen, met name in Noord-Limburg. Ja. Doen jullie dit elk jaar? Ieder jaar. Ieder jaar nodigen we de gasten uit om samen het aspergeseizoen te beginnen. En waar kan het anders als in de gemeente Baarlo, Peel en Maas, waar de asperge vandaan komt, uiteraard. Ja, maar dat zeggen die andere gemeentes natuurlijk ook. Dat zeggen de andere gemeentes ook, maar de gemeente Peel en Maas heeft een aspergegilde. En alleen daar komen toch wel het grootste gedeelte vanaf. Ja. En jullie waren dit jaar, of zijn dit jaar, uitgeroepen tot ambassadeur. Wat houdt dat dan nog in? Of wat moet je er extra nog voor doen? Ja, ieder jaar roept de Aspergegilde, de gemeente Peel en Maas, ambassadeurs uit voor iedere branche. Politiek, in dit geval is het dan onze gouverneur Theo Bovens geworden. En Château de Raai mag dit jaar ambassadeur zijn namens de horeca, alle restaurateurs in de gemeente Peel en Maas, om het asperge te promoten. Ja, we hebben speciaal een asperge-arrangement waar de asperge centraal staat uit het hele verblijf. Dat kan zowel leisure, onze gasten die een weekendje weg zijn, maar ook zakelijk. Wordt het ingepast in een middag na een vergadering. Er wordt een bezoek gebracht aan de aspergeteler. Dan krijgen ze uitleg over de asperge. Dan gaan we de asperge zelf steken. En eventueel nog zelf met een kookworkshop in de keuken onder leiding van onze chef een mooi aspergegerecht maken. Is dat voor jullie ook de aftrap van het aspergeseizoen of waren jullie al begonnen? Nou, we waren stiekem al een kleine 2 weken bezig. Oh. Maar toen waren er nog geen asperges van de volle grond? Ja, zeker wel. Ja? Zeker wel. We halen asperges bij de lokale boer, Temboza. En die hebben een flink aantal rassen, waarvan er enkele pas later zijn, enkele het vrij lang doen. Ja. En die hebben een paar rassen die heel vroeg beginnen. En die doen het dan ook maar heel kort, maar daar kun je wel die eerste rush mee aan, om het zo te zeggen. En zo noemen hun dat, in ieder geval. Ja. Dus hun kunnen al heel veel asperges leveren. Ja. En ja, dit jaar is voor de consument wel een heel plezierig jaar. Want normaal die eerste weken zijn ze hartstikke duur. Ja. En nu door het goede weer valt dat reuze mee. Ja, dat klopt. Ja, begrepen. Ja. Wij als horecamensen zijn natuurlijk van tevoren afspraken makende over bepaalde seizoenen waar we ze tegen een vaste prijs hebben. Dat we weten waar we aan toe zijn. Voor de consument zit het nu heel goed, ja. Ik ben vanmorgen nog asperges geweest te halen natuurlijk. En daar gaven ze duidelijk aan dat het gekke werk is. Dus Madhouse, ja, de Pasen zit eraan te komen voor hun qua bestellingen. Ja. Dus het is heel erg druk. Maar wat het vooral gek maakt is dat het seizoen eigenlijk 3 weken voorloopt. Dus de asperges zijn 3 weken eerder al op het niveau waar ze... Nu zijn ze eigenlijk op het niveau waar ze over 3 weken zouden zijn. Ze groeien te hard. Ja, personeelsbestand is er niet op aangepast. Of dat kregen ze niet voor elkaar. Nee. Dus er zijn diverse boeren in de omgeving hier die ze gewoon door laten schieten. Want ze hebben niemand om ze van het veld te halen. Ja, dat is echt een luxe probleem. Zonde van zoveel lekkers. Ja, eigenlijk wel. Ik denk dat ze dan voor een B-prijsje weggaan omdat ze een gekleurd kopje hebben. Dat zal wel gebeuren. Maar ze hebben moeite om de asperge bij te houden momenteel. Ja. Terugduwen in de grond, ja. Nou, lijkt me niet verstandig. Nee. Zeg, je kunt nooit zeggen van hoe zijn de asperges dit jaar. Het is niet zoals met de wijn of weet ik het. Hè? De kwaliteit is ongeveer elk jaar wel hetzelfde. Of zit dat toch nog wat verschil? Ja, daar zit wel wat tussen. We hebben nu ook het voordeel met dat ze goed groeien. Heeft dat natuurlijk te maken met temperatuur en zon. Ja. Als ze die voldoende hebben, zijn ze zoeter. Dus je hebt die jaren dat het heel lang koud blijft in het begin. En dan zijn ze in het begin wat bitterder. En dan moet je daar even nog aan wennen. En dan is de soep net niet lekker genoeg. Daar merk je het vaak heel goed aan. Maar ik moet zeggen dat ze dus dit jaar, als je over goed of slecht en in wijnen wil praten, dan is dit wel een goed begin van het jaar. Ook qua smaak. Absoluut. En nu voor deze gelegenheid hier vandaag zijn het niet echt grote gerechten. Maar
eigenlijk allemaal kleine hapjes met iets van asperge. Ja, kleine snoephapjes, waar mensen gewoon een beetje kennis laten maken. Geen zwaar zittend diner, gewoon informeel, lekker kletsen. Lekker een beetje netwerken, om het zo te zeggen. En daarbij serveren we een 10-tal gerechtjes waar asperges meestal de boventoon in voeren. Er toch altijd aan de weg getimmerd worden om het belang van die asperges laten we zeggen, hoog te houden? Of leeft iedereen vanzelf toe naar het aspergeseizoen? Ja, iedereen vindt de asperge natuurlijk super lekker en gezond. Maar uiteraard moeten we aan de weg blijven timmeren om toch die consumptie nog verder omhoog te krikken van de asperges. Hier in het zuiden zijn we er wel allemaal mee bekend, maar boven de rivieren zou dat toch nog wel een beetje meer kunnen. En ook de toeristen die we hier komen wegwijs maken in een asperge. En hoe moet die klaargemaakt worden en wat kunnen we er allemaal van eten. We moeten gewoon nog meer asperges eten. Ja, we moeten gewoon nog meer met z'n allen. Elke dag. Elke dag, ja. Nu hoorde ik van de man van de veiling, van Zon, dat ze nu gaan ze lanceren, of hebben ze net gelanceerd, de Limburgse asperges. Ik dacht dat die bij wijze van spreken altijd al Limburgs waren. Maar kennelijk hadden ze vergeten om dat ook echt als een soort naam te droppen. Hè? Dus nu gaan ze dat ook echt als naam naar buiten brengen. Want vaak staat op die kistjes, Hollandse asperges. Ja, daar hebben we niks aan als Limburg. Hè? Nee, dat is waar, ja. En uiteraard hier zijn ze erg lekker hier op die droge zandgronden. Daar groeien ze uitstekend. En dan schijnen ze daar ook nog het lekkerste te zijn. Dus ja, ik eet ze nergens anders van als van de Limburgse zandgronden. Op kasteel Hoensbroek was er een receptie ter afscheid van Jeff van Melick van zijn eigen bedrijf Van Melick Food Group. En tegelijkertijd werden zijn opvolgers voorgesteld. Ja, is het vandaag feest of is het ook een beetje melancholie, zou ik maar zeggen? Ja, luister, het is natuurlijk, ik heb een dubbel gevoel, hè. Dat is logisch. Het is namelijk zo, ik ben de balans aan het vinden, hè, tussen het nieuwe leven en het oude leven wat ik had. Ja. En dat valt niet even mee. Het valt een beetje, moet ik even aan wennen. Ja, we hadden ook nog 5 jaar door kunnen gaan als het zo lastig was. Ja, maar ik denk dat dat te veel was. Ik denk dat ik nu op het juiste moment overgedragen heb aan een jong team die lang bij mij gewerkt hebben en die het ook aan kunnen. Heel belangrijk. Ja, dat is heel belangrijk. Ik wil toch iets, je levenswerk, je kindje wil je toch overdragen. En dat wil je overdragen dus aan goede mensen. Want hoeveel jaar bestaat het bedrijf nu, hè? Vanaf het begin? Ja, mijn vader die had een slangerij, hè? Dat was in 1938. En ik heb dat dus 45 jaar ben ik in de zaak gegaan en heb ik het overgenomen. En een beetje uitgebouwd? En flink uitgebouwd. We hadden dus 1 zaakje en we zijn nu dus met een kleine 50 winkels. Zo. Ja, met Bufkes slagerij? Nee, ook Bufkes restaurants, Bufkes. En een hele grote productie waar wij dus produceren, dus vleeswaren, koksproducten en salades voor onszelf en voor andere bedrijven. Ja, voor derden. Voor derden. Ja. Maar het belangrijkste zijn onze eigen bedrijven waar we dus ook voor produceren, waar we ook kijken dat we dus nieuwe dingen kunnen creëren. En dat hebben we dan zelf in de handen. Dat is een voorsprong op anderen. Als je zelf je producten kunt ontwikkelen, zoals jij het wilt, en ze zelf kunt uittesten in de zaken die je ook zelf hebt. Dus zo kun je bijna nooit miskleunen met een product wat je uiteraard in alle zaken gebruikt. Wordt het puur continueren of gaan jullie nog nieuwe dingen weer uitvinden? Chef kwam op een gegeven moment met de Bufkes en ook zo van alles. Misschien hebben jullie weer hele andere verrassingen in petto. Nou ja goed, ik heb samen met chef Van Melick 20 jaar geleden aan de wieg van Bufkes mogen staan. En we zijn bekend om onze expansiedrift. Met Bufkes zijn we inmiddels landelijk actief.
En we gaan nu ook met ons productiebedrijf komend jaar nog flink uitbreiden. We gaan renoveren en nieuw bouwen. En dat doen we in Heerlen, hier in Hoensbroek op de Koume. En we gaan dat niet doen om te consolideren, we gaan dat doen om verder te groeien. En we willen groeien met bufkeszaken, maar we willen ook groeien met mooie producten binnen de diverse kanalen waar we actief zijn. Hoe is het in de food in het algemeen en hoe is het in Limburg? Ja, laten we zeggen in de horeca en in de gastronomie, of is dat een hele andere afdeling? Ja, de horeca, luister, je ziet namelijk in de winkelcentra's dat als er lege plekken komen, dat ze meestal ingevuld worden door horeca. Dat zie je een hele sterke tendens in. En die horeca die het goed aanpakt, ja, die kan gewoon goed scoren. De mensen eten steeds meer buiten huis. Ze willen steeds meer even buiten huis iets eten, dat vinden ze gewoon leuk. En dat is een tendens wat nog altijd gaande is. Waar wij in het begin, toen wij begonnen met Bufkes, waar wij in het begin dus op ingehaakt hebben. En wat is nou, stel ik wil een horecazaak beginnen met als doel om het vooral commercieel zo goed mogelijk ervan af te brengen. Dan moet ik misschien niet te hoog mikken culinair, maar meer kiezen voor een handig concept met minder kosten en zo. Ja, je moet eerst kijken dat je een goede vestigingsplek hebt. Hè? En dat je dus goede mensen hebt. En dat ze dan op een gegeven moment een passantenlocatie waar veel passanten komen, dan kun je dus kleinere en snellere producten brengen. En dat is natuurlijk of je moet, en dat gaat met de rest van de horeca ook, of je moet een specialiteit hebben. Iets speciaals hebben. Waar je zegt van luister, daar wil ik een mijl voor gaan om daar te eten. Dan heb je dus de kleine hap en het grote gebeuren. Maar snelheid is wel belangrijk. Snelheid is belangrijk, tuurlijk. De omzetsnelheid is zeer belangrijk. Want anders kun je het niet redden.